It is load shedding and we're about to play too. Keenan, what the fuck? I'm God of Egypt. No, you're not. You're come messing and toilet save- paper in the you crashes have of to come Keenan and maken save mensen me. bang. No, it's you. I'm here to come and save you, my You're lord. not. You're making me scared. Een mens wil met die goed die Keenan zal ik zien, maar dat kan vrek gaan. En hoe kom je al zijn voor hem? Papa, ik heb gedaan. Ja, je moet toilet paper. Toilet paper crashes Keenan dan moet je die toilet Ik heb paper. gedaan, ik kan de eerste banner is voor jou. Now you look like a zombie. Ik lach met jullie niet.